concurrentie van straatartiesten die zonder vergunning in de stad optreden. Als de situatie niet verandert, moeten ze stoppen. En dan verdwijnt het orgel uit het straatbeeld. Vroeger leek alles beter voor iedereen, ook voor de orgeldraaiers. Maar ze zeggen de laatste 5 jaar echt veel moeite te hebben het hoofd boven water te houden. Ze hebben vooral last van de straatmuzikanten. Vroeger mocht het uit hier. Dus die jongens mag hier spelen, die hebben geen vergunning, niks nodig. Dus kom jij aan met je spullen? Nou, dan staat er eentje zeggen, ja, nou ja, doorrijden, maar als het 3 keer op een dag gebeurt, dan ben je wel doodziek natuurlijk. Verder speelt volgens hun ook de andere samenstelling van de bevolking een rol. Vroeger was het heel anders, een heel ander publiek. De laatste tijd is zoveel publiek bijgekomen, ander publiek bijgekomen. Hoezo anders? Ja, Turk en Marokkaan, niet om die mensen, maar die geven niet. En die lopen de stad van vol. Maar aan de andere kant, jullie gaan niet met jullie tijd mee. Jullie passen jullie repertoire niet aan. Ja, die passen wel aan. We hebben allemaal nummers die wij willen hebben, die zijn er. Maar ik heb nog nooit een Turkse of een Marokkaans nummer gehoord. Nee, dat kunnen we niet op het orgel krijgen. Dat is het enige muziek wat we niet kunnen krijgen. Dat is jammer genoeg. De 5 orgeldraaiers in Den Haag hebben ook last van de slechte sfeer op straat. Het is niet meer gezellig op straat. De gezelligheid op straat is weg. Je kan overal maar dit krijgen en dat krijgen. Zo is dit ook. Als je zo'n terras neemt hier, dan sta je 5 à 10 minuten en dan komt er zo'n open. Niet om die open te gaan, kan die nu weggaan. Ik kan de mensen weer niet bestaan. Als de situatie niet verandert, denken de Haagse orgeldraaiers binnen enkele jaren te moeten stoppen. Ik heb er geen zin meer in. Als het zo doorgaat, dan kap ik er gewoon mee. Dus ga ik er mee uit. Meneer? U heeft niet gegeven, hè? Nee, ik heb geen kleingeld. Ze klagen dat ze het heel moeilijk hebben. Ja, ik ook. Ik moet ook hard voor werken.